We zijn hier bijeen omdat onze derde opleidingsgroep, intern bijstandsteam 3, is gediplomeerd. Het is de laatste groep die we op het ogenblik opleiden om te komen tot een sterkte van een mobiele eenheidssectie binnen het IBT. Dus dat betekent dat we voor KIA en voor alle andere justitieinstanties zoals Orthopedagogisch Centrum, Centro Colorado nu beschikken over een volwaardig intern bijstandsteam dat ondersteund wordt door een hondenbrigade. En daarmee denken wij alle voorkomende calamiteiten het hoofd te kunnen bieden. Het is een IBT-opleiding, dat is een intern bijstandsteam. Die wordt ingezet binnen de KIA als daar ongeregeldheden zijn. Het team wordt dan opgeroepen en met het team en de andere leden proberen we dan het incident weer meester te worden. We hebben nos doen certificação of recertificação na persona que trabalha com na prisão e também nós entregar um grupo novo de interno bijstandsteam de prisão. O grupo aqui, de maneira conhecida, grupo que atua no momento que tem distúrbio em prisão e nada sostener também o tratador de prisão no momento que começa a se controlar grande e nós pelotão novo e se dá buta que nós tem de 3 pelotões no momento aqui que nós arriba sterkte completo en zit in qualche eventualiteit dan por actua. Op het ogenblik zitten we nu op sterkte. Dat was de opdracht van de minister van Justitie om te zorgen dat we op sterkte kwamen met het bijstandsteam. Dat is nu gelukt. En deze mensen die zijn nu net klaar met een behoorlijk zware opleiding. En de verwachting is dat we voorlopig op sterkte zullen blijven. Het is de derde groep die op Aruba is opgeleid. Het verschil met de vorige 2 groepen is dat de eerste 2 groepen de basisopleiding hebben gehad op het politieopleidingsinstituut in San Nicolaas. En dat deze derde groep nu volledig in eigen beheer is gedaan op het opleidingscentrum Balassi van KIA. De mensen die zijn geselecteerd, die hebben gesolliciteerd op de functie. Die hebben een sporttest ondergaan. Daarna hebben ze gesprekken gehad en zijn ze een opleiding ingegaan. En gedurende de opleiding zijn ze blootgesteld aan fysieke trainingen, conditioneel en procedures om diverse scenario's de baas te kunnen zijn. Tevens hebben ze na het afronden van de basisopleiding hebben ze een VO, voorgezette opleiding gehad. Waar ze kennis maakten met bepaalde wapensystemen en met honden. Dan moet je denken aan elektrische schilden, pepperspray en ze hebben een vuurwapenopleiding gekregen. Muito importante o grupo aqui por motivo que nós sostener e por manter ordem em prisão, pero isso que o grupo que também tem uma contribuição grande no aspecto preventivo, porque bibia ainda não tem uma chance de fazer coisas não foi lá, sobre que nós pensa que está durando largo para meio que por controlar of nós pensa que não tem ainda que por controlar e nós saco negação bibes dano na propriedade na justiça e na instituição para motivo que bueno para reaccionar por estar suficientemente lié e agora que não com o time aqui bom preparado e temos um grupo de pessoas hobby bom motivar trabalhando sobre de ceia como de prisão e esse aí também toca satisfação e que nós ainda não está virando cada vez mais consciente, mais dedicado na trabalho, pero também cooperação que tem entre os serviços. Não se tradicionalmente foi o momento que você alanta e começa a se parte de trabalho na prisão, tem uma rivalidade grande entre os dois grupos aqui e bota mira agora aqui quando está trabalhando dentro time junto. E se também toca satisfação sobre que significa que nós logrando nos meta na criar time especializado e dedicar para esse trabalho.